Vretejoen om 8 uur zetten de roeiers uiteen. Het doel, 200 kilometer al is het, binnen 24 uur. De bottleneck is het sturen. Iedereen heeft een beetje last van stuurstress. Niemand wil de persoon zijn die de verkeerde afslag neemt en dat we daardoor de 24 uur missen. Dus iedereen is erg druk bezig met Google Maps en kaarten te bekijken om te zorgen dat hij de route kent. Het grootste deel van de tocht wordt nachtwerk van de 99 roeiteams. Ik ga net echt problemen gehad. Ik ga alleen nog gehad van een treinmansploeg die uitvallen is. Dat het toch te zwaar waard voor hem. Jij wilt het vaak onderschatten? Nou, voor die treinmansploegen vooral, want dat is nogal wat. Je moet echt nog haast 24 uur dwalen blijven. Van de morgen om een uur zien komen de eerste roeiers aan in Haas. De meeste ploegen roeien in estafettevorm, met een terugsnee 12 man per boord. Het roeiteam uit Assen had de laatste 2 jaar woon en docht er alles aan om recordhouder te blijven. Kempeler, hupsakee. Oh, daar bent u. Alsjeblieft. Hoe ging het? Zwaar, maar op zich wel goed. Ja, lekker wind mee, het laatste stuk. Ja. Lekker zitten swingen. Dus, ja, het is lekker weer. Ja, nou, het is lekker koel, dat is wel fijn. Want anders, ja, ik zweet nu al, zeg maar. En als het zonnetje ook nog schijnt, dan wordt het helemaal onaangenaam. Op dat stuit binnen de meeste roeiers nog in Bolzert. De sfeer zit er goed in. Hoe gaat het? Ja, goed hoor. Ja, dit gaat helemaal goed komen. Zwaar? Nee. Wel een beetje. Op het eitje. Ik heb hele sterke mannen bij me. Wat is de tactiek? Geen fouten maken. Snel wisselen. Ja. En snel weer met de volgorde naar de volgende plek, ja. De wisselplek. Ja, goed. Succes! Ja, dankjewel. Hoi. Hoi.